We beginnen met een replay waar jullie in Diffuse Kids een backboard pass zien uitvoeren. Je ziet hier dat Flakes de bal tegen de lat aanschiet en Terra daar niet bij kan. Oskilon stond al te wachten en schiet hem er vervolgens in. Dit is heel slim gespeeld, want Terra had een schot op doel van Flakes wel kunnen verdedigen, maar deze pass niet. Het voordeel van deze aanval is dat het heel erg veilig is. Je hebt maar twee mensen die dus deze aanval uitvoeren op dit moment, namelijk Flakes en Oskilon, terwijl Lauti verdedigend staat. En dit zorgt ervoor dat je ook niet volledig commit. Oskilon kan er ook voor kiezen om niet voor de bal te gaan, terug te gaan en gewoon in defense te gaan als Terra toch die bal goed had gekleerd. Ook is deze heel makkelijk op te zetten. Je gooit gewoon de bal vanaf het middenveld of vanaf de muur tegen de achterkant van het goal aan, waardoor iemand anders al klaar staat en hem erin kan schieten. Niet zoveel moeilijks aan. Het nadeel hiervan is wel dat het makkelijk te verdedigen is. In deze replay dat we het zien, hebben we een scenario gepakt waar wel het wel goed uitpakt. Maar het gebeurt ook vaak genoeg dat het goed verdedigd wordt. Dit gebeurt wanneer er meerdere mensen in defense zijn van het verdedigende team. Eentje kan dan de goal gaan afdekken en de ander die kan dan het backboard gaan afdekken, waardoor de pass niet succesvol kan zijn. Je gebruikt deze aanval dus ook wanneer je net uit defense komt en een uitbraak hebt en de tegenstanders team nog niet terug is en daardoor er maar één in defense staat. En je gebruikt dit wanneer niemand op het backboard zit. Sommige teams gaan niet op het backboard zitten als ze willen verdedigen. Als je me er dan tegenaan gooit, kun je hem er makkelijk in schieten. Als jullie dit thuis willen gaan oefenen, kunnen jullie een custom training pack erbij pakken tussen de trainings. Er zijn genoeg spelers in de pro scene die hier trainingspacks van hebben gemaakt die jullie goed kunnen gaan gebruiken. Maar let dan niet alleen op het schot dat je moet gaan maken, let ook op waar je staat en waar je begint, want dat is heel erg belangrijk. We gaan later in een andere masterclass nog uitleggen hoe je positionering moet doen tijdens de aanval. Bedankt voor het kijken naar de ESL Benelux Masterclass video. Klik hier als jullie nog meer willen leren over Rocket League. Willen jullie op de hoogte blijven van al het e-sports nieuws? Volg ons dan op Facebook en Instagram.